mooie dag voor een spannend avontuur in de grote stad. Brum, brumde vrolijk over de stoep. Maar toen hij vlak bij de klarovenmevrouw was, blies de wind hem bijna omver. Oh, pas op, Brum, zei ze. De wind speelt vandaag gekke spelletjes. Pas op, pas op! Oh, hallo Brum, zei de krantenjongen. Pas op je kranten, hè, want de wind speelt vandaag hele gekke spelletjes. Dag Brum, ik pas goed op. Dag! Brum ging verder en hij lette natuurlijk goed op de wind. Hoi Brum, zei mevrouw Doemeijer. Pas op voor de wind, zei Brum. Oh, maar dat is lekker voor mijn was. Ja, maar de wind speelt gekke spelletjes. Het komt wel goed, Brum. Dag! Hallo, meneer en mevrouw Bombari. Past u op voor de wind? Nou ja, dat niet, dacht Brum. En hij ging op zoek naar iemand anders om mee te praten. Toen Brum in het park kwam, waaide het niet meer zo hard. Wat is dat voor spelletje? Dacht Brum. De stadskinderen speelden met een frisbee. Wat knap, dacht Brum. Dat zou ik nooit kunnen. Maar wat denk je dat er gebeurde? Hi Brum. Dat was Vicky, een vriendinnetje van Brum. Bedankt Brum. Ga je met ons mee frisbee spelen? Nou, ik denk niet dat ik daar goed in ben, zei Brum. Kom nou, het is makkelijk. Ja, kom op, riepen ze allemaal. Brum had ontzettend veel plezier, maar hij vergat de wind. Thank you.
De wind wist nog een paar gekke spelletjes. Bedankt, Brum. Kijk! Wat Jan Bumpus nog aan toe? Kom mee, we moeten iets doen. De wind speelt gekke spelletjes met het wasgoed van mevrouw Doemeijer. Hallo, Brum, zei mevrouw Doemeijer. Kijk eens wat de wind doet. Woo!
gedaan, zei Brum. Dag, Brum. Dag, mevrouw Doemeijer. En Brum brumde vrolijk naar huis.